De zon schijnt. Je zit eigenlijk in een soort van halve arena. Hij zit je schoen op te eten. Ik schrik me dood. In een huisje op wielen wonen en door Europa reizen. Wij zijn Mark en Loes. 7 jaar samen en gek op het leven. We hebben onze banen opgezegd, een eigen camper geknutseld en leven de droom van velen. Afgelopen jaar hebben we op de meest fantastische plekken mogen wonen en de allerleukste buren gehad. En we leerden meer leven met minder. Een jaar om nooit te vergeten. Avonturen beleven en creatief bezig zijn? De beste keuze uit ons leven. Al is leven in zo'n kleine ruimte soms een uitdaging, het blijft nog steeds een droom die uitkomt. Dit jaar gaan we op reis en we nemen mee jou. Onderweg naar Turkije. Kan niet meer. We hebben onze eerste nacht in een berghut geslapen. Even lekker een rondje lopen, zegt hij nog. Weinig wandelen zit hier aan hoor. We staan op een bijzonder moment. Vlak voor een heftige klim. Het is de climax van vandaag. En misschien wel de climax van deze hele tocht. Ik was net echt kaart aan het janken en ik dacht, fuck, ik ga dit echt niet doen. Maar het was echt fucking vet. Hoe laat is het nu jongens? 7 uur. 7 uur. Dit is gewoon bijna 12 fucking uur. Oh. Oh, en ik ga ik eten. Bar, ik zie daar een bar. Bar. We gaan naar de bar toe. Laat me alsjeblieft naar de bar. Huh? Hey! Kom maar hier. Het wordt zo'n leuke avond. Op de liefde! De liefde! Proost! Lieverd, op de liefde! Op de liefde! Op jullie! Niet overheen. En hoe heet hij dan? De halve Ik zou maar niet weten hoe die werkt. Oké, ik ben eigenlijk De family, hè? De zon schijnt. En we zijn de laatste dag. We zijn blij. We hebben een prachtige zonsopgang gehad. En gisteren is er toch wel iets bijzonders gebeurd, geloof ik. Gisteren is er iets bijzonders gebeurd. Grote vriend, wat heb jij gedaan? Ik heb deze prachtige vrouw. Vooral deze prachtige outfit. Een aanzoek gedaan. Ik ben op 1 knie gaan zitten en de rest ging vanzelf. Er kwam in één keer iets uit mijn zak en ze zei ja. Tuurlijk! Champagne is er zeker gedronken. Zo, die is echt lekker ook. Ja, het enige wat we nog niet hebben gehad tijdens het lopen was een prachtige dag. Nou ja, vandaag is het toetje. We gaan eerst langs het skigebied lopen, maar het einddoel is Lago di Tovele. En daar mogen we lekker gaan skinny dippen vanavond. Heerlijk, met een kampvuurtje erbij. Ik kan nu al niet wachten. Je hebt hier een soort morspit. Je hebt daar een enorm uitzicht. Je zit eigenlijk in een soort van halve arena. Een amfitheater van rots. Met een dubbele berghut, eentje voor de winter, eentje voor de zomer. Allemaal dagjes mensen die hierheen komen lopen. En wij komen uit Mordor. Mordor. Heel bijzonder. Het liftje ook, ja.
En natuurlijk het weer. We hebben 2 dagen in de wolken gezeten. In de wolken, boven de wolken. Zo, koud, regen, mist. Nou, nu is het gewoon echt... Sommige vind ik heel lekker. Ik heb echt het gevoel alsof we op windsport zijn, ja. Het enige wat ik jullie nog niet had verteld is dat ik alle Jezus veel spierpijn heb. Bovenbenen, kuiten, nek, schoudertjes van de tas. Maar over een minuut of 20 zal het wel weer lekker opgewarmd zijn. Ah ja. Het is vandaag natuurlijk strak blauwe lucht, wat ontzettend vet is, want dan kan je ver kijken. Maar het is ook wel lekker warm, dus we moeten wat meer drinken. Beentjes zijn nog een beetje verstuurd van gisteren. En we lopen nu eigenlijk op een pad wat ontzettend populair is. Met name ook met dagjesmensen, waar wij nu heel stoer niet bij horen. En we vragen ons nog net af, waar komen toch al die mensen vandaan? En nu weten we waarom. Het is namelijk een bakbeest van een restaurant hierboven op de berg, die bereikbaar is met een liftje. Dus ja. We mogen nu zeggen dat het een beetje vals spelen is. Nou, het wordt zo tijd voor een korte pauze. Om eventjes de batterij op te laden en even lekker wat te drinken. We kwamen er al snel achter dat niet iedereen hier was om te wandelen. Mocht je een toffe hike willen maken, maar niet direct op de berg overnachten, dan is dit een perfect gebied. Het is door de kabelbaan goed bereikbaar en ook echt heel vet om doorheen te wandelen. Hoort er ook bij, hè? Zeker met dit prachtige weer. te pruttelen. Dat hopen wij niet. Maar ik moet zeggen dat we niet verbaasd zijn. Nee, die ligt gewoon in het gras te rollen hier. Maar niet uitgevoerd. Waarom niet? Honger ook. Oh. En dan is het, ik zei net ook al, dan heb je 2 handen. Oh, zoveel. Ja, echt. Dat is zo stom. Grote monster. Grote schil. Moet je kaas rapselen. Staat zo hierin. In de voederbak. Dankjewel. Ik heb het speciaal gekocht.
Hij zit je schoen op te eten. Zo. Wat ben jij een beest. Rustig maar. Zo. Maar dat jij zo rustig daarnaast gaat staan. Dat is een spierbonk. Zijn wij ergens? Kwart voor 8. Er zit een klein beetje uit de bocht gevlogen vandaag. Oh, ik kan mijn armen niet verder omhoog doen dan dit. Kom maar jongens. Oh jongens. Stinkknuffel. Even een lekker uurtje gebabbeld, dan zijn we er. Dat ik überhaupt nog loop met deze camera is ook een wonder. En nu? Nu is de auto weg. Nu, wachten dat de limousine komt om ons op te halen. Waar is de bus? Ja, 5-sterren hotel met wellness, toch? En een voetmassage. Oh. En pizza. Het lijkt dus echt wel een heel drum and bass festival in mijn voeten aan de gang is. Ik heb een paar kloppingen. Oh, ik heb een blaar op een blaar die een blaar heeft. We gaan straks het allerlaatste toetje eten van deze, wat is het? Vuurdoop XXL. We zijn hier op een heel idyllisch plekje. Volledig alleen. Ik ga jullie even laten zien hoe alleen we zijn. En we gaan straks al het zweet en al ons zonnebrand en alle ervaringen gaan we even lekker opschudden, afwassen. We gaan dit vredige bergmeertje verstoren. En we gaan ontzettend lekker full body immersion koude shock krijgen. En waar doen we het voor? Een rituele afsluiting van deze vuurdoop. En dan straks heerlijk, fantastisch schoon en herboren en warm bij ons avondeten zitten. Naast petje, kroketje. Hebben we er een beetje zin in, jongens? Nee. Mooi. Ik had ze een vuurdoop beloofd. Dit is het toetje. En oh, wat is het mooi. Oh, wat is het mooi. Zin om er lekker in te gaan. Potverdomme. Oh, die muggen, dat wordt een hel. Ze houden nu nog van me, maar straks misschien niet meer. Heb ik ze voor gewaarschuwd. Jongens, nog 3 kilometer. Het was de afsluiting van misschien wel de 3 meest intense dagen uit ons leven. Voordat we het ijskoude bergwater ingingen, ploften we naast elkaar neer en sloten we onze ogen. Om nog 1 keer kort te beseffen wat er eigenlijk allemaal gebeurd was in de afgelopen dagen. Kan niet meer. Maar daarna moesten we er toch echt aan geloven. Het was onze allereerste echte hike-ervaring in de bergen. Lieve Hanna en Kajan, bedankt voor deze onvergetelijke en fantastische ervaring. Wat hebben we veel geleerd, genoten, geklaagd, gehuild, maar vooral gelachen samen. Dit was zeker niet onze laatste keer in de bergen. Maar nu eerst Een zonnig Kroatië. In de volgende aflevering nemen we je mee op de ultieme roadtrip door Kroatië. In 2,5 maand bezochten we meer dan 15 highlights en we gaan ze allemaal met jou delen. Van de leukste stadjes, de mooiste natuurparken tot de tofste wegen om te rijden. En
En niet onbelangrijk, we delen misschien wel de mooiste slaapplekken voor jouw ultieme roadtrip door dit fantastische land. Wil je dat meer mensen onze video's zien? Deel hem dan met je vrienden of laat een comment achter. Dat maakt hem beter vindbaar. En vergeet je vooral niet aan te melden op ons kanaal. Dan zien we je in de volgende.